Dit is Drenthe Nu van vrijdag 20 september met vanavond. Toch geen permanente woonbestemming voor vakantiehuizen in Schipborg, tot verbijstering van eigenaren. Bunkers en loopgraven uit de Tweede Wereldoorlog opgeknapt en open voor publiek bij Wittelte. Een opbouw donderstikke tentparty in Hollandse Veld in volle gang, ondanks bezwaren van omwonenden. En het was zo'n 20 graden vandaag met volop zon. Ook in de vroege ochtend liet het zonnetje zich al zien. Ina Oortwijn genoot van deze zonsopkomst boven de Hunze. Of het de komende dagen ook mooi nazomerweer wordt, dat horen we zo van Robert. Goedenavond. Een flinke domper voor de eigenaren van 9 recreatiewoningen in Schipborg. Ze willen graag permanent in hun vakantiehuizen wonen en zijn al 9 jaar bezig om dat voor elkaar te krijgen. Maar de gemeente A. en Hunze lijkt er nu definitief een streep door te zetten. Ze liggen wat verscholen in het groen, maar hier aan de Zeegserweg in Schipborg staan 9 vakantiewoningen. De eigenaren zijn al jaren bezig om toestemming te krijgen van de gemeente om permanent in de huizen te mogen wonen. Dat proces was nog bezig tot alle eigenaren gisteren een brief kregen. En nu komt deze brief van het gaat helemaal niet meer door. Jullie krijgen geen permanente bewoning. Punt uit. De gemeente A. en Hunze heeft meerdere keren onderzoek laten doen naar de verandering van de recreatiehuizen naar normale woningen. Maar om verschillende redenen is dat volgens de gemeente niet mogelijk. We hebben te maken met een Natura 2000 gebied wat in de buurt is. Het gebied ligt vlakbij de N34 en er is ook een naastgelegen camping. En met name de N34 en de geluidsdruk die dat met zich meebrengt, maakt dat de woningen niet omgezet kunnen worden van recreatie naar permanente bewoning. Voor normale woningen gelden namelijk strengere geluidseisen dan voor vakantiehuizen. Wij denken dat we daar een oplossing voor hebben. En dat voorstel dat wordt momenteel juridisch getoetst door een advocaat. En kan daarna naar de gemeente. En plotseling haakt de gemeente af. De gemeente gaf de bewoners in juni namelijk nieuwe hoop. Ze kregen 6 maanden de tijd om samen met de eigenaren van de naastgelegen camping en 2 andere woningbezitters in gesprek te gaan over een plan voor het gebied. Nou, gedurende de zomerperiode zijn de reacties binnengekomen en wij hebben geconstateerd, en dat is het besluit wat we deze week hebben genomen, dat er niet voldaan wordt aan die voorwaarden dat iedereen aan tafel wil komen en dat iedereen ook bereid is om dat vanuit een open houding te doen. Wij wilden die gesprekken wel aangaan, maar onze intentie was om eerst het geluidsprobleem op te lossen, want de gemeente altijd zei, het geluidsprobleem is het grootste probleem wat er is. De bewoners lijken dus weer terug bij af en wonen op dit moment illegaal in de vakantiehuizen. Toch gaat de gemeente niet direct handhaven en de wethouder laat zelfs een gaatje open voor de transformatie. In eerste instantie, omdat we hebben kunnen lezen dat er nog steeds aan de plannen wordt gewacht, wachten wij af waarmee men komt. Dus wij hebben nu niet gelijk iets van wij moeten daar actie op ondernemen. Wij wachten dat in eerste instantie even af. En te zijner tijd zullen we dat in het college weer op de agenda zetten. Een bijzonder plaatje vanmorgen op het Koning Willem-Alexanderkanaal bij Nieuw-Dordrecht. Daar dreef een brandende boot rond. Omdat het vaartuig midden op het kanaal dreef, was het voor de brandweer lastig om het vuur te blussen. De boot brandde dan ook volledig uit. In eerste instantie was het niet duidelijk of er nog mensen aan boord waren. Maar uit politieonderzoek blijkt inmiddels dat dat niet zo is. Hoe de brand kon ontstaan is nog niet bekend. Dat wordt nog onderzocht. De politie heeft het onderzoek afgerond naar de dood van een vrouw en een man in Assen eerder deze week. Volgens de politie is de vrouw met geweld om het leven gebracht door de man. De vrouw werd dinsdag aangetroffen in de achtertuin van een huis aan de Deelheugte. Volgens de politie heeft de man daarna zichzelf om het leven gebracht door van een flat in Assen te springen. In Wittelte zijn bunkers en loopgraven uit de Tweede Wereldoorlog opgeknapt en opengesteld voor publiek. De bunkers maakten deel uit van een Duitse verdedigingslinie dwars door Drenthe. Het oorlogsmonument was een beetje vergeten, maar daar brengt Harry Boerhof verandering in. Nu zie je wel leuk om in de camera hierin te drukken. Dan zie je eigenlijk wat de militair ziet en wat hij bestrijken kan met geweer. En dit is wat hij nu zou zien. De Rijksweg bij Wittelte, waar auto's overheen rijden. Maar vroeger werd de bunker gebouwd om oprukkende geallieerden te spotten. Mijn doel is dat de mensen gewoon dit mogen ervaren. Want het is ook wel leuk voor het nageslacht om dit te bewaren. De bunkers maakten deel uit van de Friesland-Riegel of Assener Stellungen.
De Duitsers bouwden deze verdedigingslinie aan het eind van de Tweede Wereldoorlog om zich achter te verschansen. Duizenden arbeiders werden geronseld om anti-tankgrachten te graven voor de Friesland-Riegel. Over de Friesland-Riegel had ik wat gelezen. Het heeft dus niks met Friesland te maken, maar die moffen, de Duitsers noemden dat Friesland-Riegel. Samen met studenten van Saxion Hogeschool werden hier loopgraven en twee bunkers uitgegraven. Provincie Drenthe betaalde mee aan het project en het eerste deel is nu af en open voor publiek. En dat publiek mag ook zelf in de bunkers kruipen. Ik ben niet zo lenig meer, dus ik krijg mij niet zo gek. Maar ik moet vandaag jou er nog in laten kruipen en houd de camera wat beter. Op het land van Boerhof is nog een bunker gevonden, maar die is nog niet toegankelijk. Laten we het gewoon bewaren en wie er interesse heeft, die gaat kijken. En wie denkt, het interesseert me niks, dan rijdt er dan voorbij. Het maakt me helemaal niks uit. Ik heb het niet gedaan voor de massa die hier komt. Maar iedereen is welkom als hij het leuk vindt. FC Emmen neemt het vanavond om 8:00 op tegen FC Den Bosch. De rood-witte kunnen de borst nat maken. Want na 6 wedstrijden staan de Emmenaren op plek 11. FC Den Bosch staat derde. FC Emmen speelde de laatste wedstrijd gelijk tegen Vitesse 3-3. Trainer Robin Peter wijzigde die wedstrijd zijn elftal op een aantal belangrijke plekken. Zo stond een van de smaakmakers aan de kant van Emmen, Torben Rijn, vlak achter de spitsen. Michael Martin nam zijn plek over op het middenveld. Ja, we thought that would be a good fit. So what we needed in that match, that we have a bit more controlled players in the center with Michi and Frido, and then Torben a bit higher on the pitch because we wanted and expected also that we are playing a bit earlier forward, especially in the half spaces. The thought that we find it's tactically sensible to do that, and so far it worked well. Ja, it worked zeker wel. Of tegen FC Den Bosch dezelfde strategie wordt toegepast, laat Peter weinig over los. We will be prepared as good as possible and then let's see who's on the pitch and on which position. Dat gaan we vanavond om 8:00 zien. Dan is de aftrap tussen FC Den Bosch en FC Emmen natuurlijk live te volgen via RTV Drenthe. Ondanks bezwaren gaat de dondersdikke tentparty in Hollandse Veld morgen gewoon door. Vandaag worden de laatste voorbereidingen getroffen. In deze megatent kunnen straks 10.000 mensen helemaal los op dit soort muziek. Elke avond in de band, altijd paraat. En de keuze om een feestje te bouwen in Hollandse Veld, die was volgens de organisatie snel gemaakt. Hollandse Veld heeft een rijke geschiedenis als het gaat om piraten en piratenmuziek. En Hollandse Veld heeft een magische aantrekkingskracht, zeg maar, ook gewoon vanuit het verleden. Toen de piratenzenders de enige waren die de muziek voort kon brengen, te horen kon brengen. Mooi was die tijd, toen wij verliefd en samen waren. Nederlandstalige feesten zijn in trek en bijna altijd stijf uitverkocht. Dat merkt ook de organisatie van de dondersdikke tentparty. De muziek wordt door de jeugd gewoon opnieuw ontdekt. Het zijn de liedjes uit de jaren 60, 70. En die liedjes die vindt de jeugd opnieuw uit. De keters, de welbekende keten, met z'n allen op vrijdagavond in de keten feestvieren. En dan wordt die muziek gedraaid. Dus de jeugd heeft eigenlijk die muziek gewoon opnieuw ontdekt. Maar niet iedereen is blij met zo'n feest in de buurt. Een aantal omwonenden maken zich nog wel zorgen over het feest. Zij vrezen dat het een slechte impact kan hebben op de natuur en dat er geluidsoverlast zal zijn. En ik denk ook dat we er alles aan doen om het te minimaliseren. We doen er ook alles aan om met de bewoners in gesprek te gaan. Als men bang is bijvoorbeeld voor bezoekers die door hun tuin zouden lopen, dan zorgen we ervoor dat daar ook gewoon passende maatregelen voor genomen worden. Maar je ontkomt er niet aan als je 10.000 mensen, uitzinnige mensen, op visite krijgt. Ja, dat daar natuurlijk wel eens iets kan gebeuren. Wat nog rest is het bier aansluiten op de tap. Met deze muziek erbij, in deze omstandigheid, met deze prachtige tent, waanzinnig. Een dondersdik feest dus. Een dondersdik feest, ja. In Assen-Zuid ligt een veld met zonnepanelen met aandacht voor ecologie, recreatie en educatie. Ieder gedeelte krijgt een ander type beplanting.
We hebben op dit park een wat bredere afstand tussen de rijen dan op de meeste reguliere zonneparken. We gaan hier inzaaien met inheems kruidenrijk grasland. Zul je ook open zanderige stukjes ertussen zien. Bijen nestelen onder de grond, die hebben dat nodig. En zal er veel meer bloeien, zodat er ook meer voedsel voor insecten is en daarmee ook voor vogels en andere dieren. En René Karst gaat de grens over. Voor het eerst brengt hij een nummer in het Duits uit. Hallo, hallo, dat is meer scheißegal. Hallo, hallo, dat is mir scheißegal. Het is een vertaling van zijn single Dat interesseert me echt geen ene reet. Hallo, hallo, dat is mir scheißegal. 61 uur lang live piratenplaatjes draaien. Radio All Skin uit Hooghalen houdt voor de vierde keer een zendmarathon. Piratenmuziek is al populair onder de jeugd, maar dit jaar mogen ook de allerjongste ervan proeven. Ja, wat echt nieuw is, dat, is, dat zijn de workshops ook voor de kleine piraten onder ons. Dus tot 16 jaar. Kindpiraten? Ja, kinderpiraten, zeker. Nee, die komende zaterdag of morgen kunnen zij een workshop volgen. En dan gaan ze echt zelf plaatjes draaien, schuivers opzetten en wat zeggen op de radio. En dan eigenlijk een beetje kennis maken met die piratenmuziek. Geen hond of kat, maar een Afrikaanse kroonkraanvogel als huisdier. De 81-jarige arend uit Paterswolde zorgt er al voor sinds de vogel uit het ei kroop. In november wordt het beestje 18 jaar. Ja, ja hoor. Hij is mijn vriend. Ja, man. Ja, man. Hij krijgt gewoon maïs. Een beetje tarwe erdoorheen, gewoon in dat hondenvoer. Ja, mooi, hè? Hij mag niet verder als hier komen, hè? Nee, hoor. Dat doet ook niet. Nee. Het lijkt erop dat de kraanvogel Arend ziet als zijn moeder die voor hem zorgt. Nou, moet kijken. Kom maar. Met al die kleuren is het een prachtige vogel waar je ook nog eens een goed gesprek mee kunt voeren. Ja, man. Kom maar. Wat is het dan? Wat is het dan? Hé? Ja, jong. Ja, jong. Oh, ja. Ja, ja, ja. Zeker. Hé? Ja. Het is duidelijk. Arend is gek op zijn kraanvogel. En dat is geheel wederzijds. Het is abnormaal met hem, hoor. Als ik dan naar huis in loop en ik zeg kom maar, dan loopt hij zo naar huis in. En dan staat hij zo naast me bij de bank, hoor. Hé? Ja. Maar dat is wel mooi. De kraanvogel is dus een echt huisdier. Nou, hé. Hey. Wel daar. Wel daar. Hé? Hey. En Arend die hoopt nog heel lang voor zijn kraanvogel te kunnen zorgen. De herfst begint zachtjes aan te drukken en dat kun je voelen. Het hangt in de lucht. Wat ook in de lucht hangt is dat het nog niet zo wie het is. Want we hebben nog prachtig weer. Dit weekend tenminste nog. De heldere condities van vandaag die zet ook vanavond en vannacht door. De vlag hier achter mij is al een wapen in het maanlocht. En dat alles bij een zacht oostenwindje. Als het weer vandaag nou naar je zin was, dan heb ik heel goed nieuws voor je. Want morgen krijgen we nog zo'n dag. Misschien wel de laatste dag voor volgend voorjaar. Met dit type weer. Roem 22 tot 23 graden. Volop zon en mooie droge locht van nu de oostelijke hoek. Nou, dan kijken we nog even naar het weer voor de komende dagen. De zondag is een overgangsdag van de zomer naar de herfst. Het wordt nog wel een graad of 21. De zon krijgen we ook nog te zien. Maar er komt verandering aan en dat gaat pas echt goed merken op maandag. Dat wordt een regenachtige dag waarbij de temperatuur nog een stapje omdeel gaat. Ja, en die giet de komende week eigenlijk weer omdeel naar een graad of 17. Dat hoort bij de tijd van het jaar en wisselvallig weer. Dus Vera, geniet nou nog even van dit laatste mooie weekend. En de rest van Drenthe natuurlijk ook. Tot allemaal. Dat ga ik zeker doen. Dit was Drenthe Nu voor vandaag. Op rtvdrenthe.nl en in de app gaan we door. Lees daar bijvoorbeeld dat jongeren in Assen snel een eigen plek krijgen als het aan de lokale politiek ligt. Voor nu een fijne avond, mooi weekend en graag tot morgen.